Welkom leerlingen van HAVO 5 en VWO 6 bij de bespreking van dit examen uit 2023. En dan hebben we het specifiek over tijdvak 2. Dat is een goed voorbeeld van een interessante, goede vraag over de vrede van Versailles en het einde van de Eerste Wereldoorlog. E pregunta aqui tem een ponencia, tem een declaración. Zoals je hier ziet. Kijk het declaración. Stelling: het vredesverdrag van Versailles, de vrede die geen vrede bracht. E pregunta: onderbouw de stelling hierboven, aquí arriba, met 2 onderbouwingen, met 2 argumenten. Dus wil je alle punten verdienen, dan heb je dus 2 argumenten nodig die je in je antwoord moet verwerken. Ik contesta. De vredesbesprekingen van Versailles werden opgelegd door de geallieerden, Amerika, Frankrijk, de Sovjet-Unie, Groot-Brittannië, die zonder enige inbreng van de verliezende landen, Oostenrijk-Hongarije, vooral Duitsland, die de voorwaarden van de vrede hadden opgesteld. Ja? Dus de vredesbesprekingen werden opgelegd zonder enige inbreng, sin ninguna entrada, van de verliezende landen die de voorwaarden voor de vrede, conditionant par paz, hadden opgesteld. Voorwaarden die zonder ook enige discussie, sin ninguna discussion, geaccepteerd moesten worden door Duitsland en Oostenrijk-Hongarije. Partidos. Duitsland moest accepteren dat de schuld voor het uitbreken van de Eerste Wereldoorlog bij hen, Duitsland, werd neergelegd. Quo culpa pa il broto di Prima Guerra Mondiale Europone Libanon. Duitsland was niet de enige schuldige voor het uitbreken van de Eerste Wereldoorlog, maar de geallieerden hadden in de vrede van Versailles gezegd dat het wel zo was. Het gevoel van vernedering, humiliation, zorgde later van gevoelens voor wraak in Duitsland en later zouden beide gevoelens zorgen voor het uitbreken van de Eerste Wereldoorlog. Non lubida tampoco reparacionan, herstelbetalingen. Dit is spelen een video aqui, te klaar? Ayo, itekiratu.